Duke Numan? Ja, je wil het raden of niet, maar het is midden in de nacht. En afgelopen zaterdag kwam Sinterklaas met al zijn pieten binnen. En van een van de pieten heb ik gehoord dat hier ergens in Dokkum pepernoten worden gebakken als hulp. Nou, dan zijn wij natuurlijk op zoek in Dokkum. En ik moet zeggen, het ruikt hier zo lekker. Het moet hier ergens zijn. Maar waar? Even zoeken hoor. Waar zou dat zijn? Kom je mee? Gaan we op zoek. Ja, het is hier ergens. Ik ruik het. Maar waar? Waar zou het zijn? Dit kan toch niet? Zomaar ergens in een winkel. Zomaar binnenstappen. Maar het ruikt hier zo lekker. Dus ik ga gewoon verder zoeken. Wat ziet mijn oog nu? Kijk. Allemaal verse pepernoten. Ik ben in de buurt. Ik zie licht. Kijk maar. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoen. Wat was dat? Meneer Hans? Wat doet u hier? Ja, nou... Sorry dat ik zo binnen kom wandelen, maar het rook hier zo lekker. Ja, de deur stond open, dus ik dacht, ik loop even naar binnen. Maar kun je me vertellen wat je aan het doen bent? Nou, eigenlijk niet. Moet je het wel geheim houden. Ik ben pepernoten aan het bakken. Om Zwarte Piet en Sinterklaas even een handje te helpen. Oh, maar dit ziet er zo lekker uit. Ja, dat is het ook. En zijn ze nu al om op te eten misschien? Nee. Straks. We doen ze in de oven en dan kunnen we ze opeten. Oh, wat lekker, wat lekker. Maar meneer Hans, Ja. jij kan dit ook. Zou ik dit ook kunnen? Zeker weten. Maar kun je me dan één keer laten zien wat je moet doen? Dat gaan we doen. Oké. We pakken een stukje deeg. Een stukje deeg met allemaal ingrediënten. Met allemaal ingrediënten. Melk, peper en... Ja, precies. Laten we het daar maar op houden. Dat geheim krijg ik er niet uit hoor. Oké, maar en dan? Dan gaan we door. Dan gaan Ja. we rollen. Gaan we rollen? En dan leggen we hem Zo op de neer. plaat neer. Ja? En dan zorgen we dat hij helemaal vol is. En dan doen we hem de oven in. Oké, dus Ja. we pakken wat deeg. Precies. Ja, en Goed dan moeten we zo. hem rond maken. Ja. Oh ja, rond, Ja. Oh, rond maken. Ja, goed zo. Juist, ja. En dan moet ik hem een beetje plat maken zo. Precies. En dan... Nou, ik vind hem goed gelukt. Maar meneer Hans, Ja. deze is toch veel te groot? Ja, maar ik dacht ik maak hem een beetje op mijn grootte. Ja, dat begrijp ik. Maar wij gaan altijd uit van het gemiddelde. Oké, dus hij moet wat kleiner. Dan moet iets kleiner, ja. En we leggen hem neer. Ja. We leggen hem neer, ietsje aanstampen en hop. Klaar? Klaar? Ja. Nou, dan kan hij nu Nee, de oven... nee. Zullen we deze eerst doen? Oh, die moet eerst Die in de moet oven. eerst, Oh, ja. die moet eerst in de oven. Oh, moet je kijken. Oh, die geur ook. Wat lekker. Oh, heerlijk. Kijk nou dan. Oh, wat ziet dat er goed uit. Oh, lekker. Ik pak er. Auw, zo. Ze zijn nog heet. Nou moeten ze nog afkoelen natuurlijk. Ja. Wauw zeg. Oh, wat ruiken ze lekker. En zo maak je dus wel 1000 pepernoten per dag. Ja. 1000 pepernoten. Duke zit daar helemaal in de studio en die zit maar te denken, oh. Nou, we hebben een verrassing voor je hoor, Duke. Kijk eens. Een hele zak vol met verse pepernoten. Die neem ik voor je mee. Maar Wat? op één voorwaarde. Ja? Wel geheim houden en niks zeggen. Oké, dus